In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 zijn we vandaag in Maastricht bij DMX voor de innovatie die ze hebben van Fashion to Furniture. We spreken met Mark Meijers en hij doet mee in de categorie Circulaire Changemakers. Ja, mijn naam is Mark Meijers. Ik ben eigenaar van de firma DenimX en wij houden ons bezig met het upcyclen van textiele reststromen. En we staan hier bij een project, of althans jij gaat het project toelichten, van Fashion to Furniture. Dat klopt. We hebben een materiaal eigenlijk ontwikkeld waarbij we textiel gebruiken om daar weer plaatmateriaal uit te maken. Een plaatmateriaal dat heel op grote schaal wordt toegepast in onder andere de meubelindustrie, interieurbouwers, maar ook standbouw bijvoorbeeld. En dan hebben we het over textiel wat dus gedragen is en eigenlijk wordt weggegooid en niet meer herbruikbaar is. Eigenlijk. Exact. Het zijn eigenlijk materialen die merendeels in de verbrandingsoven belanden. En wij willen dat voorkomen. We willen dat materiaal redden en zorgen dat het weer een nieuwe toepassing krijgt. Maar ook één die weer lang mee kan. En na het tweede gebruik ook weer opnieuw kan worden gerecycled. Hier zit nou jeans in gerecycled als toplaag van wat wij noemen een HPL. Het staat voor High Pressure Laminate. Dat is eigenlijk een plaatmateriaal wat ongelooflijk hard wordt geperst. Maar wij hebben daar samen met een Duitse fabrikant iets extra's van gemaakt. Want er zit namelijk een biohars in verwerkt. En biohars wil zeggen dat komt uit de natuur, wordt eruit gewonnen. En dat maakt het een veel duurzamer materiaal als wat op dit moment wordt toegepast. Waarom doe je dit eigenlijk, Mark? Wat drijft je als ondernemer om je in deze innovatieve duurzame business bezig te houden? Ja, als zeg maar verantwoordelijk productontwerper steekt het je dat er zo ongelooflijk veel materialen eigenlijk verspild worden. En, of in de verbrandingsoven of op de storten belanden. Nou, dat willen wij voorkomen. Klinkt heel mooi, we zijn er ook jaren al mee bezig, maar toch lukt het nog niet 100% om de hele wereld ervan te overtuigen. Wat zijn de moeilijkheden daarin? Waarom? Kijk, we hebben natuurlijk heel lang erover gedaan om te komen waar we nu zijn. Wij als consument hebben hele hoge eisen en daar willen wij toch niet snel aan toegeven. Dus voordat mensen daadwerkelijk zeg maar, alleen maar duurzaam kiezen en ook wat concessies doen. Daar gaat tijd overheen. Daar gaat tijd overheen. Maar je zet door met dit product. Zeker weten en wij denken ook dat wij dat niveau kunnen behalen met dit soort materialen. Dus daarmee bieden wij eigenlijk een duurzaam alternatief.